een leuk gezichtje heeft die. Elke dag in bad is ze bloot en haar jurk en mutsje zijn rood. Alle dagen speelt ze in de tuin, soms ook wel in de regen. Heeft een broer en ook nog een zus, heeft een heel druk leventje dus. Heeft een egel, aardig en klein, die wel altijd bij haar wil zijn. Wat fijn. Emilie verwacht vandaag haar vriendjes die bij haar komen spelen. Emilie, Stefan en Liesje staan al ongeduldig op ze te wachten. Alexander is de grootste van het stel. Nico is de vechtersbaas. En Wimpy is de aandoenlijkste. Hij is de kleinste en zuigt nog op zijn duim. En daar is Sidonia. Ze zijn eigenlijk de neefjes en het nichtje van Stefan, Emilie en Liesje. Wat zullen ze nu eens gaan doen? Nico heeft het al gevonden. Hij heeft de trapleuning ontdekt. De kinderen stellen hem voor om verstoppertje te spelen. Nico vindt het best, maar hij wil de wolf zijn. En iedereen gaat de trap op naar de kamer van Emilie. Verstop je, zegt Nico. Want de wolf gaat jullie vangen. En de kinderen verstoppen zich. Waar zitten jullie? Waar kunnen ze nou toch gebleven zijn? Ik zie jullie nergens. Help je me met zoeken, Arthur? Trouwens, ik heb geen zin meer om te spelen. Maar ze zaten onder het bed. Ik doe niet meer mee. Jullie spelen vals. Alle kinderen komen uit hun schuilplaats tevoorschijn. Ze zijn verbaasd dat Nico zo bangig doet. Kom je nou meespelen? Vraagt Wimpy. Zelfs Arthur lijkt zich aan u mee te gaan bemoeien. Nee, ik wil vechten. Ik zal jullie wat laten zien. Nico, Wimpy en Liesje nemen gouden benen voor al dat geweld. Nico valt eerst Sidonia aan. Dan valt hij Alexander aan, die zich natuurlijk verdedigt, want hij is de grootste. Ten slotte valt hij zelfs Emilie aan. Gelukkig komt Stefan eraan. Iedereen helpt hem en uiteindelijk overmeesteren ze Nico, die echt door het dolle heen is. Wimpy huilt. Hou op met vechten. Laat mijn broertje los. De kinderen staan nu allemaal om Nico heen. En dan zegt Emilie... Nou goed, hè, Nico. Dan spelen we wel zonder jou. En zelfs Liesje en Arthur, die best erg op Nico gesteld zijn, zijn het er mee eens. Kan me niet schelen. Jullie zijn toch allemaal stomme rikken. En ik heb genoeg van die kleine kinderspelletjes. Ik kan maar beter alleen zijn. Niemand houdt van me. Maar natuurlijk hielden ze wel van hem. En ze speelden rustig verder.